Wij binnen in Oostenrijtjerk in het streekhuis De Terp. En we hadden warme winterjoenen en dat hebben we voor het eerst georganiseerd. We hadden het al 2 jaar in onze winkels gewoon, samen met anno 1832 en mijn winkel Mooi met Bloemen. En dit is dus het tweede jaar dat we de warme winter wieken hebben. En de warme winterjoen die er dus bij. En dat hebben we voor het eerst in grut opzet hier in De Terp. En wat een drukte. Is het alleen nog voor het dorp of is het ook voor de omkring? Ja, het is echt voor de hele omgeving. Het is de standjes, we hebben over de 20 standjes. Die komen echt van de hele omgeving eigenlijk. Dus ja, we merken wel dat er gewoon echt, best wel een punt mis kan op haar komen. En organiseer je het alleen nog of doe je het met meerdere? Hoe zit dat in? Nou, ik organiseer het samen met Maaike van anno 1832. En natuurlijk in samenwerking met het streekhuis De Terp. Nou, zie ik hier ook mensen verkleed onderin. Jet dat er ook bij? Ja, zeker. Dat is Maskeradetheater. Ze had trouwens van Zimmer een heel leuk stuk in van Kleester. Dat is Jonge Rijntheater. En die hier, het is een beetje Dickens-stijl. Liet ze sketches voeren zo op. Dus eigenlijk tussen het publiek door. En ik zeg eigenlijk wat muziek. Hoe zit dat? Ja, dat is Sjerk Faber natuurlijk. Dat is uw dorps muzikus, zeg maar. Ja. Dus die kan gewoon heel mooi muziek maken. Dus dat is echt voor de sfeer.